Ik ga lekker maar met oma en mijn opa toe gaan lekker doodlopen. Ja, en je gaat draaf, joh. Waar slaap nou? Jullie. Dan moet je sturen ook een klein beetje pijntje. De pijntje is niet net voor je vloeren niet. De pijntje is voor was ook. Kom aan, zakje. Je gaat draven, joh, bij je oma en opa, hè? Oké, mama. Je rijdt nou heel feest of rijd je naar pijntje. Kom aan, zakje. Laat je oma en opa ook bij je praten. Wat moet je nou zeggen? Wat moet ik nou weer maken? Mama, dat is op zich. Maar met brood en met vlees. Ja, ik moet vlees en brood inpakken in die trommel. Ja. En of jullie trommels een slieteltje ook hier. Je laat die andere mensen in die trommel krappen. Nee, jij krappen in die trommel. En maar je westies inzet. En dan gaat je dan de rijpentjes ook inzet. Hij wat mama bij elkaar gewerkt heeft. En elkaar vastgewerkt heeft. Hij regenboogpentjes van jou. Dat mama gelast heeft. Hij kom. Right. Je voeten. Geef veel je voeten aan, zakje. Waar is de skierdraad? Veel is jouw voeten. Kom. Hoeveel kan je voeten lezen? Hé, mijn adempjes ook maar kort. Kom aan, zakje. Oeh, ja, ik riet niet koppen. Zoveel kan je niet lekker. Wat maak je hier? Kom. Skierdraad is ook niet net goed voor jouw potten niet. Je kan zomaar voor jouw raam hier was. Ik heb ook een heel shower sponsor waar jullie hiermee aan gaan. Hier is mijn shower spons. Kom. Kom aan, zakje. Kom, kom. Waar is de skierdraad? Daar is de skierdraad. Je oma gaat nou je voeten laten skieren, maar die ijzeren klip. Maar die klip. Ik ga even jullie skierdraad aanzetten. Je zegt ze skieren je voeten. Maar met die grove klippen niet. Oké, mama. Je zegt van, je gaat die skierdraad gaat er inzetten. Oké, mama. Kom aan, zakje, leg je voeten. Je voeten gaan nog zo veel. Je voeten gaan niet zo veel, zie. Zie. Beetje zachte vet. Beetje bokvet. Kom. Als moet je jou blanks meer laten zien, je is gewas. Beetje bokvet. Kom, je voeten. Aan de kant je voet. En je gaat draven hier aan je oma en opa niet praten. Draaf je om die pas aan box laat. Laat praten. Kom. Blank die nou zoals een stalpeert. Waar lag die? Ik leg net in de stijl van jou, want jij zo lopen lachen. Ik maak je grappen niet. Kom, ik doe tanden. Moet ik hier afschoon maken. Kom. Kan niet met je tanden naar je oma goed doen niet. Onze die tanden passie. Geen spier, wat is je tanden nou? Maar die as. Drink een beetje water. Zakkie! Mama. Als je amper klaar. Ja, mama. Mama, strik voor je rok, zet maar. Graag voor je rok. Oké, mama. Je gaat draven je bij je oma en je opa. Ja, mama. Laat het praten. En je lost je dorp zijn vrienden uit. Ja, mama. Ja. Je blijft binnen die huis in. Oké, mama.
Jy help jou oma. Jou oma is reeds 'n maand blind. Jou oma is maand blind. Hansaki, bring vir my my kordouche. Die dan brand my hande. Die lappies te doen. Bring my kordouche. Lang kan die kordouche gevat het. Die bietjie voete hier val ook amper nou op jou rokkie. En jy gedraag het jou by jou oma en jou opa. Ek wil nie klagtes hoor nie. Ja, mama. Ek wil nie hoor. Jy het dit gedoen, die handsakkie was nooit ter baan. Jy is binne in jou baan. En jy bly in jou baan. Goeie pentietje ook strik. Je moet van onderaf en van onder en bovenaf moet je gestrikt is. Zie, ook is mooi. Pentjes en kleren zo kan uit, maar ze moe. De kleren moeten nog ingepakt worden. Zie. Hier is jouw trom, hier is de trommel. Oké. Pak je kleren in. Mama, die dan een maan en mij dan. Die wat? Die dan. Die rok. Kom. Maar ik vorm zomaar van achteraf vast. Die waren oranje. Dus ik voor mijn pompje aan. En dan ga je move je volledig voor hem toe. Hij is altijd de way. Kom ik zien. Hoe zit hij nou? Recht. Zit hij nou recht? Ja, is altijd het leerling echt een plan. En jouw ma had altijd een plan. Hoor je, handsakkie. Mama? Die zijn die paar zo'n klein rondjes als je kan dragen. Ja. Ons is die geld met je. Wees nog blij dat je dan waar je je kleren inpakt. En jullie lap. Ja. Zeg even je oma moet voor jou weer zo 3, 4 pentetjes met die lap maken. Ja, mama. Alsjeblieft. Zeg even je oma. Right. Schat, goed je vlees blijven. Mama, waar is schoenen aan de kant weer? Vadi! Jij is maar komen door die schoenen. Vad! Trek een paar filmchips aan. Dan breng je die laat de sokjes net naar voren zitten. Dat je pas, dan staat je pas. Oké, mama. Kom aan, zag ik of aan naar die. Wat is die vlees in zit? Denk je op maar, kom maar goed met die vlees die. Kom. Aan zakje. Vang je zak. Zie. Waar is er die vlees in zit? Ga die vlees in die trommel. Ja, denk je dat zijn rijdt. Hans, je bent zo elkaar voet, man. Je moet baas Henry. Hou ze, mama? Je kan met elkaar voet rijden. Gaan. Nee. Oké, mama. Staat op kaalvoet, man. Kom. Ga je trommel. Zeker goed opeten. Kom. Wat eet. Wat eet. Ai, ja, jouw armpjes. Wat eet. Wat eet. Als je zit hier. Mama zoentje. Daar staan baas Hendrik al. Pas je op. Blijf in je baan. Alles wat mooi is. Ga niet je keertjes. Ik wil nachtslachters hoor. Ik wil straks met die pis aan bok. Hoor je? Blijf in je baan.